Vandaag staan we op de markt in Oostburg. RTV Scheldemond legt de stelling voor: Oekraïne, de oorlog, verontrust mij. Benieuwd wie er voor de camera durft te verschijnen. Ja, mij ook. En ik hoop dat het niet te lang gaat duren. En ik hoop ook dat Poetin geen chemische wapens gaat gebruiken. Ja, het blijft natuurlijk heel actueel, die oorlog in Oekraïne. En ik ben het volledig daarmee eens. Mij verontrust het ook heel sterk. Ten eerste duurt veel te lang. En ten tweede, alles wat eruit voortvloeit, de energiecrisissen die komen en dergelijke, zullen veel mensen pijn doen. Anderzijds is de grote ongerustheid dat er misschien toch wel een stapje verder zou kunnen gaan worden door het inzetten van kernwapens en dergelijke. Want met Poetin weet je eigenlijk nooit. En dit zou natuurlijk een gigantische ramp voor de mensheid betekenen eigenlijk. Dus heel verontrustend die oorlog. Zo is het. Dat verontrust ons ook zo, ja. Het verontrust mij ook. Ja. Heel erg. Heel erg. Wat er gebeurt daar is heel erg. Ja, en het kan nog erger worden. Nou, het gaat van de ene grote ding naar de andere. Het wordt steeds erger. Ja. En ja, het ziet er niet mooi uit hoe de dingen gaan. Er moeten meer diplomatieke oplossingen komen in plaats van oorlog. Dat is wat het moet gebeuren. Nou, ik vind het heel erg en ik vind het echt heel erg voor de mensen die er wonen en die aan worden gevallen door mensen uit Rusland. En ik zou ze graag willen helpen en dat ga ik misschien ook doen. De oorlog in Oekraïne is verontrustend, ik denk voor iedereen. En waarom? Bang voor Poetin, hè, wat die gestoorde man gaat doen. Want ja, in mijn ogen is hij gestoord. En wat verwacht u? Ja, wij verwachten dat de oorlog gaat stoppen, maar die gaat niet stoppen. Poetin niet en Zelensky geeft ook niet toe. En dat is het probleem. Ja. En ik geef Zelensky ja ook gelijk, want hij neemt toch zijn land in beslag. En ik weet de reden niet zo goed. Ik denk dat dat niemand zo goed begrijpt. Of het macht is, weet ik niet. Dat is denk ik het probleem. Maar we hopen dat het gauw voorbij is. Het is voor ons ook de ellende gauw voorbij. Het gas, de boodschappen, alles wordt duurder. Het heeft toch alles met de oorlog te maken, helaas, maar dat is zo. Dat het mensen verontrust en beroert is wel duidelijk. We hebben slechts 5 reacties voor de camera, maar nog meer dan 10 daarbuiten. Men is zowel begaan met het lot van de mensen daar, ook in Rusland, als met de mensen hier die last hebben van de oorlogsprijzen. Tot de volgende keer.